Kennen we hier ook overal. Het is gewoon sommige dingen weg en dingen overlijden. Goedemiddag. Het komende uurtje ga ik jullie wat meer vertellen over de toepassingen van energie. En meer bepaald in neuro-inflammatoire aandoeningen. Oké, ik ga kort een inleiding geven. Ja, mensen achterin, mag je dat alsjeblieft. Ik ga kort een inleiding geven over neuroinflammatie en meer bepaald gericht op multiple sclerose. Dan hoe MRI een belangrijk hulpmiddel is voor de identificatie van multiple sclerose. Hoe MRI ook kan toegepast worden als diagnostisch hulpmiddel en als surrogaatmarker voor klinische studies. En hoe MRI meer bepaald wordt toegepast in biomedisch onderzoek. Laten we beginnen met multiple sclerose en neuroinflammatie. Multiple sclerose zegt het in zichzelf, heeft het in zijn woord. Wat wil het zeggen? Dat er in de hersenen van deze personen met multiple sclerose, dat daar sclerotische plakjes aanwezig zijn in de witte stof. Normaal moet deze witte stof, ja, hier aangeduid gewoon gelijk hier, legaal wit zijn. Maar bij deze personen vindt je hier plakjes in aanwezig. Als je dan een myelinekleuring gaat doen van deze hersenen, dan zie je dat terwijl de witte stof normaal volledig gemyeliniseerd moet zijn, dus donkerblauw moet aankleuren in een myelinekleuring, dat je hier geen myeline aankleuring hebt. Dus wat duidt dat in deze sclerotische plakjes het myeline is aangetast. En dit kan in verschillende graden zijn. Hier heb je volledige demyelinisatie, terwijl die hier eerder nog beperkt is. Nu, waarom dient dat myeline en waarom is het erg als een myeline wordt aangetast? Myeline zorgt, is een soort van isolatielaag rond je zenuw. En dit zorgt ervoor dat de zenuwgeleiding heel snel en vakeloos verloopt. Dat is hetzelfde als een elektriciteitskabel, waarbij er een goede laag daar rond moet zitten, want anders krijg je kortsluiting. Ook hier dient er om die axonen myeline gewikkeld te zijn, om een goed transport van het signaal van het ene neuron naar het andere te krijgen. Nu, bij multiple sclerose is het zo, dus zoals we daar even aantoonden, dat de myeline is aangetast. En zoals je hier kunt zien, is de myeline-laag rond de axon afwezig. En dit leidt ertoe dat die zenuwgeleiding van de ene neuron naar de andere slecht verloopt. Men ziet dan ook bij multiple sclerose patiënten dat deze moeite hebben met het lopen en dat de zenuwprikkeling naar de voeten, naar de benen slecht verloopt. En deze verlamming gaat alsmaar verder progresseren naarmate er meer en meer myeline wordt aangetast, verloopt de zenuwgeleiding slechter en slechter. En dat begint dus met moeilijk lopen, met verlies van zicht, maar dat gaat geleidelijk aan verder en deze personen belanden uiteindelijk dan ook in een rolstoel. Nu, wat is de oorzaak in multiple sclerose van de aantasting van het myeline? Wel, daar wordt een sterke rol van het afweersysteem in verantwoordelijk gemaakt. Hier zie je enkele mooie plaatjes waarbij je ziet dat de witte bloedcellen, die normaal geen schade mogen veroorzaken aan lichaams-eigen weefsel, die eigenlijk alleen zouden moeten aanvallen op virussen en bacteriën die van buitenaf naar binnen dringen. Wel, wat zien we hier? Dat deze witte bloedcellen ons eigen myeline gaan aantasten. En daarom dat men ook spreekt van een auto-immuneziekte, dat multiple sclerose een auto-immuneziekte is, omdat wij met ons eigen immuunsysteem ons eigen weefsel gaan aanvallen. En dat dat niet gezond kan zijn. Dat is wat duidelijk.
Dus je gaat CNS-informatie hebben, je centraal zenuwstelsel, daar gaan ontstekingen in plaatsvinden en als gevolg daarvan gaat ons myeline worden aangetast. Nu, wat er juist de aanleiding toe is, waarom ontstaat die ontsteking in het zenuwweefsel, dat is niet helemaal duidelijk. En welke cellen dat daarvoor verantwoordelijk waren, was ook niet helemaal duidelijk. Tot er een keer een man was geweest, die heeft een gewone rat genomen en die heeft daar een stukje van het hersenweefsel in geïnjecteerd. Die heeft die rat geïmmuniseerd als het ware met een stukje hersenweefsel, meer bepaald met een stukje myeline, het myelin basic protein. En men zag dan, wanneer die geïmmuniseerd werd met een stukje van die hersenen, dat die rat gelijkaardige symptomen vertoonde met het ziektebeeld van de multiple sclerose patiënt. Die rat kreeg eerst een staartverlamming, dan een achterpootverlamming. En toen hebben ze daar de witte bloedcellen uit de lymfeknopen, de T-cellen uit de lymfeknopen geïsoleerd. En deze T-cellen in een gezond dier getransfereerd. En dan zag men dat wanneer men de T-cellen van de eerste rat in de tweede rat bracht, dat ook deze tweede rat gelijkaardige symptomen met multiple sclerose patiënten vertoonde. Dus daaruit kon men afleiden dat er T-cellen een belangrijke rol hebben in dat ziekteproces van multiple sclerose. Nu, we hebben natuurlijk allemaal gewoon T-cellen in ons lichaam, dus waarom heeft één iemand wel multiple sclerose en een andere persoon niet, kun je je dat afvragen. Wel, men is daar nog altijd niet helemaal over uit, maar men heeft wel een vermoeden dat er meer een rol voor microben aanwezig is. Men vermoedt dat een bepaalde microbes leidt tot de activatie van T-cellen, die niet alleen tegen die microben reactief zijn, maar kruisreactief zijn tegen lichaams-eigen zenuwweefsel. Dus wanneer je een invasie krijgt of wanneer je besmet wordt met die microben, dan gaan die myeline-reactieve T-cellen die microben proberen uit te schakelen, maar deze T-cellen zijn ook kruisreactief tegen eigen lichaamsweefsel, dus die gaan ook ons eigen lichaamsweefsel gaan aanvallen. En die gaan de hersenen gaan binnendringen, daar herkennen ze hun lichaams-eigen weefsel en die gaan op deze manier zorgen dat ons eigen CNS wordt aangetast. Nu, wanneer deze T-cellen gaan reageren op ons eigen zenuwweefsel, dan leidt het tot afbraak van eigen zenuwweefsel, wat weer leidt tot afbraakproducten in het zenuwweefsel die gepresenteerd worden door antigen-presenterende cellen, wat nog meer lichaams-eigen T-cellen gaat activeren. En op die manier wordt een cascade, een positieve cascade geïnitieerd, waardoor je alsmaar meer CNS-informatie gaat creëren. Nu wordt er ook vermoed dat bij personen met multiple sclerose er een defect is in de regulatie van deze T-cellen. Want in normale mensen, wanneer je een besmetting hebt met een bepaalde microbe, wordt om een keer deze T-celreactie wel ingedampt, zodat je niet altijd deze ontsteking blijft behouden. Nu, bij multiple sclerose patiënten lijkt die indamping van je ontstekingsproces niet plaats te vinden, waardoor je dus alsmaar ergere inflammatie krijgt. En dan krijg je dus bij multiple sclerose van die plakjes waar je echt witte myeline, die witte stof, helemaal is weggevreten. En als je dan een kernkleuring doet op een dergelijke slice, dan zie je dat het vol kernen zit, vol perivasculaire lymfocyten. Die plaats waar de reden het myeline afwezig is, zie je hier bewijs geleverd dat het vol celmassa zit, vol perivasculaire lymfocyten. En wanneer je dan een bruine aankleuring gaat doen voor T-cellen, zie je dat die cellen op die plaats van die plakjes in MS-patiënten waar degelijk T-cellen zijn. Dus wat initieel in die rat was aangetoond, dat T-cellen een belangrijke rol spelen bij multiple sclerose, is hier daadwerkelijk in de hersenen van een MS-patiënt bewezen.
Nu, om dan naar MRI te komen, multiple sclerose is heel moeilijk te diagnosticeren. Zeker in een initieel vroeg stadium. En daarbij speelt MRI een belangrijk hulpmiddel. Zoals jullie vermoedelijk vanmorgen in een initieel college hebben gezien, staat MRI voor magnetische resonance imaging. Is ontwikkeld initieel in 1940, dat is al even geleden, maar werd voornamelijk als beeldvormingstechniek pas voor humaan gebruik ingeschakeld in de jaren 70, 80. Dat het geen zomaar een pietluttige techniek is, werd bewezen aangezien Paul Lutterberg en Peter Mansfield er de Nobelprijs voor kregen in 2003. Nu is het ook in de kliniek een algemene en frequent gebruikte methode, waardoor op een niet-invasieve manier, ook zonder schadelijke straling, wat bij andere beeldvormingstechnieken wel vaak het geval is, hier is geen straling gebruikt, dat je mooi inwendige beeldvorming kunt doen. En het is voornamelijk geschikt voor het visualiseren van wekendelen. CT-scans worden voornamelijk gebruikt wanneer je botten gebroken hebt of dergelijke meer. Maar MRI wordt voornamelijk gebruikt voor het in kaart brengen van je wekenweefsels. Dus het is uitermate geschikt voor het visualiseren van hersenen en ruggenmerg. Hier zie je een routine MR, die ook gekarakteriseerd wordt door een geweldig bonkend geluid wanneer je daarin zit. Het voordeel van deze MR-techniek, MRI-techniek, is dat je in allerlei richtingen beelden kunt vormen, zonder daarvoor echt iemand zijn hersenen er moeten uithalen. Kun je op deze manier toch een zicht krijgen in wat er zich afspeelt in een mensen hersenen. En hierbij kun je dus in 3D-beelden gaan vormen. Het principe is jullie denk ik ondertussen duidelijk. MRI is gebaseerd op het visualiseren eigenlijk van waterstofprotonen die in een sterk magnetisch veld eerst gebracht worden. En dan ga je dat homogeen magnetisch veld gaan verstoren door een toevoeging van een radiopuls. En de relaxatie na het toedienen van die verstoring, dat is wat je uiteindelijk gaat meten. En die relaxatie is anders in weefsels met heel veel water, in weefsels die minder of meer gestructureerd zijn. Dat ontvangen signaal wordt dan natuurlijk via een computer omgezet in een beeld. De sterktes van magnetisch veld wordt uitgedrukt in Tesla. Dus als je naar dokters gaat die werken met een MRI, dan schrijven ze het liefst op over hoeveel Tesla een MRI-toestel wel niet is. Nu, in de kliniek hebben ze het meestal over 1, 2 of 3 Tesla. Als je dan naar een universiteit gaat, dan heb je vaak 9 Tesla NMR-machines. Zoals ik zei, bij de basis van MRI-beeldvorming zijn T1 en T2 gewogen beelden. En zoals ik zei, is dit het meten eigenlijk van de protonen die zich na een verstoring van de evenwichtstoestand door de radiopuls terug gaan herstellen. En bij T1 ga je focussen op de longitudinale magnetisatie of relaxatie, waarbij je van het XY-vlak de magnetisatie terug naar het Z-vlak gaat. Bij T2 ga je focussen op de transversale magnetisatie of de defasering. En hierbij ziet men dat bijvoorbeeld als je kijkt naar het CSF, het cerebrospinaal hoofd, dat daar een verschil zit in T1 en T2-tijd in vergelijking met de grijze en de witte hersenmassa. Bij T1 gewogen beelden ga je een korte TR gebruiken. Die gaat je longitudinale relaxatie niet volledig laten uitrelaxeren, maar je gaat vooraleer volledig je longitudinale relaxatie heeft plaatsgevonden, al opnieuw een volgende puls geven. En dit leidt ertoe dat massa's die snel relaxeren, die al ver terug zijn naar het Z-vlak, sterk wit intens tonen, terwijl massa's zoals het CSF, dat gaat heel traag terug relaxeren, die tonen dan donker qua intensiteit.
Bij T2 gewogen beelden, daar ga je hier ook bij T2 gewogen beelden, dan ga je kijken naar de echotijd, dan ga je die defasering niet helemaal, dan ga je die defasering laten spelen. Dan ga je die defasering laten spelen en die defasering treedt snel op bij sterk gestructureerde matrixen, terwijl die minder snel optreedt bij een heel homogene, losse structuur. Daardoor gaat wit en grijs hersenweefsel donker aantonen op die twee gewogen beelden, terwijl CSF vrij licht gaat aantonen. En dan kun je ook nog beelden maken die gewoon kijken naar de hoeveelheid waterstofatomen aanwezig. En dit zijn dan de protodensiteitbeelden zoals men spreekt. Hier ga je nog de longitudinale relaxatie, die laat je volledig uitrelaxeren. Je gaat ook zorgen dat er geen defasering plaatsvindt door die echotijd heel kort te houden. En je gaat gewoon puur beelden maken op basis van de hoeveelheid waterstofatomen aanwezig. En dit is natuurlijk groter in de vloeistof CSF dan in de witte en de grijze hersenmassa. Dus ook een protodensiteit hoge beelden gaat het CSF wit kleuren, terwijl de hersenmassa grijs gaat aankleuren. Dus op die basis kun je met MRI beelden maken op basis van de structuratie van weefsels, T1, T2 gewogen beelden, of op basis van de hoeveelheid waterstofmoleculen aanwezig, protodensiteit gewogen beelden. Dit is een voorbeeld, T2 gewogen beelden, het CSF gaat heel snel, gaat traag defaseren, dus toont wit. In T1 gewogen beelden de transversale relaxatie van CSF gaat traag, dus toont zwart. En dan kun je ook nog gadolinium toevoegen, een contraststof toevoegen in T1 gewogen beelden om extra informatie te krijgen. Nu, men gebruikt contraststoffen om extra informatie te krijgen en een veel gebruikte contraststof in de kliniek is gadolinium. Gadolinium kan normaal gezien worden alle stoffen gescheiden van uw hersenen door een stevige bloed-hersenbarrière. Nu, bij multiple sclerose of bij andere aandoeningen kan het zijn dat je bloed-hersenbarrière wordt beschadigd en dan kunnen vreemde stoffen wel je hersenen inlekken, als het ware. Dus kunnen daar ook gadolinium contraststoffen in gaan lekken. Nu, die gadolinium heeft een zeer korte T1-relaxatie, dus die gaat zeer snel terug naar het Z-vlak en relaxeren, dus die gaat heel wit aanduiden. Als je dit dan toepast in een persoon die een lekkage heeft of een aandoening van zijn bloed-hersenbarrière, dan zie je dat er hier een lekkage is geweest van gadolinium. En je kunt gadolinium in dit geval op een MRI-beeld heel goed zien, omdat die een heel korte relaxatietijd heeft en dus heel wit intens gaat aanduiden. En op die manier kun je zien in iemand zijn hersenen hoe het gesteld is met zijn bloed-hersenbarrière. Nu, als men verdenking heeft van multiple sclerose, dan gaat men daar natuurlijk een heel batterij van beelden op loslaten en men gaat het sequentieel doen. Men gaat die persoon opvolgen, men gaat die om de paar maanden laten terugkomen en dan gaat men daar nieuwe MRI-beelden van maken. Want hier zie je dat op de eerste keer dat deze persoon de kliniek inkomt, de eerste keer dat deze persoon de kliniek inkomt, zie je hier op protodensiteit 2 witte vlekjes, wat aanduidt dat er hier een verhoging van de hoeveelheid waterstofmoleculen aanwezig is. Op T2 gewogen beelden ziet dit ook wit, wat aanduidt dat er een minder structuratie aanwezig is. Gadolinium kleurt nog niet, dus er lijkt geen lekkage te zijn van zijn bloed-hersenbarrière. Dus hier is een onduidelijke diagnose op week 0 van wat er met deze persoon aan de hand is. Dit zou gewoon een infectie kunnen zijn, onzeker. Dus men laat die op week 18, na een paar maanden laat men die terugkomen. En dan ziet men dat er een extra inflammatoire, een extra witte spot is opgedoken op de T2-beelden. Hier. En hier ziet men ook dat er lekkage heeft plaatsgevonden van gadolinium. En men ziet dit verder en verder vorderen.
En dan op basis van de toeneming van het aantal plakjes in de hersenen gaat men dan wel besluiten dat deze persoon multiple sclerose heeft. Ook nog op basis van klinische parameters natuurlijk. En men kan door gebruik te maken van door al die beelden te nemen, door zowel T1 als T2 als fotodensiteitbeelden te nemen, gecombineerd nog met gadolinium, kan men verschillende aspecten in de hersenen gaan meten. Men kan gaan kijken, is hier puur ödeem, is er inflammatie, is er demyelinatie enzovoort. Dan daarnaast kan men ook natuurlijk een correlatie maken tussen wat men op MRI ziet en wat men postmortem op het weefsel ziet of op een biopsie. Hier zie je een voorbeeld van een dierenstudie, waarbij je hier duidelijk op MRI een abnormaliteit ziet. Normaal heb je gewoon, waar die pijl staat, een vlinderfiguur in je ruggenmerg zitten. Maar hier zie je dat die witte vlek duidelijk geëxpandeerd is. En wanneer je dan een histologische aankleuring hiervan deed, dan zag je opnieuw dat dit overeenkomt met demyelinisatie. Dus je hoeft dan niet meer dat ruggenmerg in duizenden koekjes te gaan snijden, maar je kunt gewoon MRI doen om te weten wat er aan de hand is. Dus we kunnen via T2-beelden worden voornamelijk gebruikt voor het in kaart brengen van inflammatie en demyelinisatie. Die ingewogen beelden worden meestal gebruikt samen met gadolinium om op zoek te gaan naar bloed-hersenbarrière defecten. Nu, wat men wel moet vaststellen, helaas, is dat men vaak zit in een multiple sclerose nog met een klinische MRI-paradox, wat wil zeggen dat het vaak gebeurt dat personen die komen met te verdenken van multiple sclerose of met een zekere multiple sclerose, dat men daar soms veel nieuwe letsels ziet opduiken, maar dat deze persoon klinisch aangeeft van het gaat eigenlijk niet slechter met mij. En omgekeerd dat een persoon zich soms veel slechter voelt 3 maanden later, terwijl er op MRI amper bijkomende letsels aanwezig zijn te detecteren. Dus daar zit men wel nog met een probleem. En vermoedelijk is hier een suboptimale detectie door middel van de MRI die er aan de grondslag ligt. Dit is nog eens mooi dat proces, hoe dat gebeurt. Dus normaal heb je mooie normal white matter, een witte stof, en dan zie je hersenen er mooi egaal grijs uit. Nu, wanneer je inflammatie krijgt, krijg je een toename van het aantal witte bloedcellen die aan die myeline gaan vreten. En dan toont zich dat eerst als een witte spot. Dan wordt dat myeline echt weggevreten, krijg je minder structuratie. En dan wordt dat, een grijze spot met nog een witte ring rond. Dus dit, als je zoiets ziet op een MRI-beeld, dan weet je dat je een chronisch actieve lesie hebt. En zo gaat dat proces alsmaar verder en krijg je om een keer echt een fibreus littekenweefsel wat een duidelijk zwart gat als het ware in je MRI-beeld oplevert. Mag ik iets vragen? Tuurlijk. Als u 2 of 3 slides teruggaat, dan wordt die lesie aangetoond als een wit letsel in die MRI. Ja. Omwille van de gadolinium? Nee, dit is zonder gadolinium. Dit komt door een verhoogde hoeveelheid van cellen en celkernen aanwezig. Dat je die verhoging een signaal krijgt. Een verandering in structuurdensiteit en daardoor krijg je een verandering in de MRI-signaal. Nu, MRI wordt dus gebruikt als diagnostisch, want hier gaan we puur kijken van oké, kunnen wij op basis van die MRI-beelden besluiten of iemand MS heeft of niet. Maar daarnaast is het ook belangrijk van MRI in te zetten, niet alleen puur diagnostisch, ja, deze persoon heeft MS, maar ook kunnen we zien wanneer we deze persoon gaan behandelen of behandelingen aanslaan of niet. Dit kun je meten door middel van vragenlijsten. Je kunt een persoon met MS vragen, ja, voelt u zich beter na het nemen van deze therapie? Want dat is nogal behoorlijk subjectief vaak. Vandaar wil je vaak gaan naar een objectieve meting. En daarvoor wordt ook vaak MRI ingezet. En dit gebeurt dan ook bij het testen van nieuwe medicaties
in klinische studies. Voor de diagnose van MS staat men dat er op MRI minstens 2 opflakkeringen, dat er klinisch minstens 2 opflakkeringen moeten zijn geweest, dat er minstens 2 gebieden met CNS moeten zijn aangetast en er moet natuurlijk nog bij komen dat de neurologische parameters moeten positief zijn. Bij laboratoriumonderzoek van een diagnostische MS-patiënt gaat men ook vaak CSF, cerebrospinaal blok, nemen. En daar ziet men dan ook vaak de aanwezigheid van antistoffen in je CSF aanwezig, terwijl die normaal gezien niet in grote mate aanwezig zijn in je CSF. Hier nogmaals een MRI-beeld van een MS-patiënt. Nu, het zijn niet alleen MS-patiënten die positief duiden op MRI. Het is niet als je een witte plak op MRI hebt dat je MS hebt. Dit kan ook natuurlijk nog aanleiding zijn van dysmyeliniserende ziekten, zoals leukodystrofies, of andere aandoeningen kunnen ook mogelijk veranderingen in je MRI-beeld leiden. Dus daar zit vaak nog wel een moeilijkheid. Hier heb je bijvoorbeeld een hersentumor. Ik denk dat dat wel vrij duidelijk is, dat hier iets serieus mis is met deze persoon, zijn hersenen. Welke klinische parameters worden gebruikt voor een MS-patiënt? Daar heeft men het over ziektescores en men heeft het over de EDSS-score. De EDSS-score die gaat oplopen, die een maat is voor je handicap. Als je alleen maar problemen hebt met wandelen, dan heb je een EDSS-score van 1 of 2. Als je echt in de rolstoel zit, dan heb je een EDSS-score van 6. Ja, dat je MRI-beelden in alle richtingen op kunt nemen, dat denk ik dat ook wel duidelijk is. En op deze manier kun je door een patiënt op te volgen ook werkelijk die opvolging, die evolutie van die hersenlezers gaan monitoren. En zoals ik zei, kun je niet alleen voor de diagnose het gebruiken, maar ook voor therapiemonitoring. Wanneer bijvoorbeeld een persoon wordt blootgesteld of een interferon-beta-therapie krijgt, dan kun je gaan monitoren of er ook daadwerkelijk een afname is in de hoeveelheid letsels. Ja. Hier heb je dus voor behandeling allerlei letsels en naarmate je langer gaat behandelen, krijg je een afname in de hoeveelheid letsels. Wat dus aantoont dat voor deze persoon deze therapie doeltreffend is. Okay. Dus MRI is geschikt voor klinische studies, maar voornamelijk wel voor kleinere klinische studies. MRI is nog altijd vrij arbeidsintensief. Het duurt toch wel een half uur minstens voordat je een goede MRI hebt genomen van een persoon. Dus om dit met duizenden mensen te gaan doen in klinische studies met duizenden mensen is dit minder geschikt en gaat het voornamelijk gebruiken voor kleinere studies. Nu, MRI wordt ook gebruikt niet alleen echt in klinische studies, maar ook in biomedisch onderzoek. Hier bijvoorbeeld hebben we opnieuw die eerste studies met die T-cellen die getransfereerd werden van het ene zieke dier naar een gezond dier dat ook ziek werd. En dan krijg je, dit is een grap uit ons eigen labo, dan zie je hier werkelijk de symptomen, gelijkaardig aan die bij een MS-patiënt optreden. Je krijgt eerst verlamming van de staart, verlamming van de achterpoten en dat het er niet al te gelukkig uitziet, is denk ik ook duidelijk. Maar dat was misschien ook omdat ze gefilmd was. Dus dit is de progressie van de ziekte bij zo'n dier. Eerst verlies van de staart, verlamming, dan achterpootverlamming en soms gaat het iets te ver weer verlammen. Nu, wat wel positief is voor die dieren die multiple sclerose-achtige ziekte hebben, is dat deze dieren spontaan genezen, in tegenstelling tot personen met MS, die dat helaas niet hebben. Zie je hier dat de zwarte balken zijn de symptomen, de hoeveelheid, de ernst van de ziekte. En je ziet dat die na verloop van tijd gewoon spontaan afneemt en om een keer gewoon terug nul is en deze dieren vrolijk rondlopen. Ook hier in deze dierenstudies hebben we gebruik gemaakt van MRI. Maar hier gebruiken we geen klinische scanners van 1 of 2 Tesla, maar gezien je met diertjes werkt, kun je hier
MRI's van 9 Tesla voor gebruiken. Nu hiermee kun je dan van allerlei studies doen. Wij hebben onder meer een studie gedaan met een nieuw soort contrastpartikel. Ik heb je daar even verteld over gadolinium, dat de lekkage in de hersenbarrière aantoont. Maar ik heb je ook verteld dat het vaak niet gelijklopend is, de MRI-dingen die men ziet en de symptomen van de patiënt. En daarom zijn we op zoek gegaan naar dit nieuwe contraststof. Deze heet de Ultra Small Particles of Iron Oxide. En men heeft gezien dat deze veel beter lijken te correleren met de ziekte. En dat zou kunnen liggen aan het feit dat deze partikels worden opgenomen ofwel door de macrofagen in het bloed, die vervolgens naar de hersenen migreren, ofwel door de macrofagen en de microglia in de hersenen zelf. Dus op deze manier, met deze partikels, ga je echt de inflammatoire cellen in de hersenen gaan visualiseren. Dat kun je doen op verschillende tijdstippen van de ziekte. En dit is een negatief contraststof, wat wil zeggen dat deze heel snel relaxeerde, defaseerde, op T2 geworden beelden. En op T2 geworden beelden dus deze contraststof als zwarte vlekken te zien was. En je ziet dat naarmate de ziekte vordert, als ja. Dus dit is een gezond dier, heb je een mooi grijs egale hersenmassa. En wanneer we dan in een ziek dier op top van de ziekte deze contrastpartikels injecteren, dan zie je hier hypo-intense gebieden aanwezig zijn, die we later gecorreleerd hebben met immunohistochemie. En daar bleken dan ook effectief macrofagen aanwezig te zijn. Dus op die manier kun je werkelijk de inflammatie gaan visualiseren in de hersenen. Je kunt het niet alleen in de hersenen doen, maar ook in de spinal cord. En je kunt het ook gaan gebruiken om bijvoorbeeld specifiek, als je specifiek in een bepaalde celpopulatie geïnteresseerd bent en je wilt weten wat is de rol van die celpopulatie in het ziekteproces, dan kun je specifiek, vooraleer je deze cellen gaat transfereren in een dier, kun je die met deze contrastpartikels gaan opladen, dan deze cellen gaan transfereren in dat dier. Dat kun je bijvoorbeeld doen met stamcellen en dan gaan zien waar deze stamcellen naartoe gaan tijdens de ziekte, hoe lang die daar blijven zitten, of die verder migreren en dergelijke meer. Nog een andere toepassing van MRI die steeds meer opkomt, is fMRI. En dit is dat men in kaart kan brengen welke van je hersengebieden je gebruikt tijdens het uitvoeren van een bepaalde taak. En dit wordt ook steeds meer gebruikt wanneer men moet beslissen of men een hersentumor kan verwijderen of niet. Dan gaat men deze persoon allerlei soorten taken gaan laten doen, cruciale taken in het leven. En dan gaat men zien of deze tumor dicht ligt bij een gebied van de hersenen dat je nodig hebt bij het uitvoeren van bepaalde levensnoodzakelijke taken. En op basis daarvan kan men dan beslissen of deze tumor al dan niet verwijderd kan worden. Een laatste toepassing van MRI is dat je niet gewoon een beeld gaat maken, maar dat je met MRI ook kunt gaan kijken van welke metabolieten zijn aanwezig op een bepaalde plaats in de hersenen. En dit kun je ook niet alleen in de hersenen doen, maar dit kun je ook op een eenvoudige bloedstaal gaan doen. Dus algemene conclusie is dat MRI een veilige, je maakt geen